Sissi zit te mokken op Possie en Helena tyranniseert het paleis als ze zich voorbereidt op het verlovingsbal. Omdat Frans niet uit Wenen weg kan, brengt Karl een brief van hem naar Sissi. Dan komt er een uitnodiging op Possie. Keizerin Sophia vraagt om uw aanwezigheid op het officiële bal ter gelegenheid van de verloving van de prins. Hoewel Karl in stilte van Sissi houdt, geeft hij haar de brief van Frans. Sissi, mijn hart is bij jou. Maak je klaar voor de strijd, Helena. Ik ga naar Wenen. Kon ik als een vogel vliegen, dan vloog ik naar jou. Bij jou wil ik zijn. Wij blijven dan altijd samen. De zon schijnt voor ons, geen angst en geen pijn. Het vuur zal voor ons branden in het keizerlijk paleis. Ooit komt een eind aan die loodzware reis. Waar je ook bent, ik ben steeds bij jou. Waar je ook bent. Maar met deze storm is dat moeilijk te zeggen. Laten we hopen dat het aan de andere kant van de Donau niet regent. Sissi, kijk uit! We komen hier nooit over. Er moet een andere manier zijn. Stroomopwaarts is een veerpont, maar het is niet waarschijnlijk dat... Kom mee, we gaan. We hebben geen seconde te verliezen. Hier is het. Dat kan zomaar niet. De brug is weggeslagen. We moeten de rivier oversteken. Vandaag? Oh, dat is onmogelijk. Probeer het morgen maar. Maar we moeten naar de overkant. Dat is van het hoogste belang. Zeker. Dat kan iedereen wel zeggen. Maar bespaar me je praatjes. Ik ben hier niet de baas. Wie dan wel? De rivier. Als de Donau dwars ligt, kun je niet zomaar oversteken. De pont zal in 1000 stukken breken, jongelui. Kijk, daar. Vertel mij maar wie de baas is. De veerman heeft gelijk, Sissi. We maken geen kans, de stroom is veel te sterk. Maar we moeten naar Frans. Al was je de keizerin zelf, ik zou weigeren. Met het gewicht van de paarden komt de pont niet eens halverwege. Jammer, dan ga ik wel zonder u. Toch bedankt. Stormwind. Zo koppig als een ezel, dat heeft ze van haar vader. Hier, voor het geval er iets misgaat. Tot uw dienst, kapitein. Trossen los, maatje. Stop, dit is waanzin. Ai, ai. Volle kracht vooruit. Kijk uit! Hij gaat eraan!
Hou goed vast. Waar zijn de paarden? Stormwinds teugel! En dat noemen ze dan die schöne blauwe Donau. Kyle, Konrad, hou nou eens op. Hier kan ik helemaal niks mee, hertogin. Deze jurk is zeker 10 maten te groot. Ik zei toch dat het een slecht idee was om een jurk van Sissy te lenen, Tina? Maar mama, ik heb geen jurk die mooi genoeg is voor het bal. U kunt het wel. Het is mijn eerste bal, weet u? Nou, dat zal zeker niet gemakkelijk zijn. Ik kleed doorgaans niet van die kleine meisjes. Ik ben geen klein meisje. Natuurlijk heb ik dit nog. En ik ben ook geen kleine jongen, hoor. Ik ben een dame. Nee, dat gaat niet. Huh? Dit is echt belachelijk. Je moet verder geen tijd meer verspillen aan het domme kind. Ik heb je nodig. Dit is perfect. Ik neem het. Is nog net zo vervelend als altijd, hè, huh? Helena? Oh, Tina. Ik herkende je bijna niet zonder je boerenkleren. Ah. Is Sissy er niet? Nee. Ze wilde je niet overschaduwen op jouw bijzondere dag. Ze is zo attent, weet je? Vergeet niet dat je tegen de toekomstige keizerin spreekt. Tina, het spijt Sissy dat ze niet bij je verloving kan zijn, Helena. Haar vader heeft haar nodig op passie. Ze is toch niet ziek, hoop ik? Oh nee, majesteit. Ze was graag gekomen, maar er moet toch iemand op het huis passen? Oh, wat jammer. We zullen haar gezelschap missen. Helena en Frans hadden graag haar gelukwensen in ontvangst genomen. Daar heb je hem! Kom terug, kleine bandieten. Je opvoeding laat nog heel wat te wensen over, hertogin. Oh, nee, Tina! Frans! Frans! Ha, ja! Kyle? Hispoes! Kyle? Konrad. En hier is juffrouw makkelijk zat. Mijn complimenten, Tina. Oh, prins. U vleit me. Maar ik zie geen Sissy. Ze kon niet komen. Hm? Oh. Ze is heel erg ziek. Maar het is niet echt ernstig. Papa is bij haar. En ze rijdt iedere dag op stormwind, weet je? Jullie hoeven niet tegen hem te liegen. Sissy is heel erg boos omdat je met Helena gaat trouwen. En ik ben het met haar eens. Die Helena, wat een verschrikking. Ik snap niet wat je in haar ziet. Om je de waarheid te vertellen, Tina, niet veel. Dus als je het bal voor vanavond afzegt, hoef ik niet als een jongen verkleed te gaan. En kom jij weer in een possie. En houdt Sissy van jou en wordt alles weer zoals het was. Makkelijk zat. Alleen, Tina, is het iets ingewikkelder. Stormwind. Wow! Ongelooflijk! Dat dorp is helemaal overstroomd. Oh, daar! De dorpelingen vluchten het dorp uit. We zullen er helemaal omheen moeten. Karel, kijk! Een klein meisje. We moeten haar redden. Sissy, wacht! Als je dat doet, Sissy, zullen we nooit op tijd in Schönbrunn aankomen. Maar dat kleine meisje is in gevaar. Wij zijn haar enige redding. We kunnen de dorpelingen waarschuwen. Die komen haar dan halen. Misschien. Maar als er intussen wat met dat kind gebeurt, zal ik het mezelf nooit kunnen vergeven. We hebben geen keus. Je hebt gelijk, Sissy. Kom mee.
lukt nooit. Het is veel te glibberig. Anita, ben je wel eens van de glijbaan geweest? Jij glijdt van het dak en ik vang je hier beneden op. Goed? Dat kan ik niet. Ik ben zo bang. Nou goed dan. Dan kan ik nog maar één ding doen. Maar dat is onmogelijk. Sissy! Sissy! Sissy, kom terug! Ze gaat helemaal door het huis. Dat kan helemaal niet. Ik heb het trapluik op slot gedaan. Oh nee, Sissy. Anita. Sissy! Anita! Oh, wat weer! Ze zeggen dat de Donau buiten zijn oevers is getreden. Wat zei je, Caspar? Ik heb gehoord dat sommige dorpen helemaal zijn ondergelopen. Weet de keizerin hiervan? Dat weet ik niet, hoogheid. Ik denk het. Help me, Caspar. Ik moet haar onmiddellijk spreken. We kunnen niet feesten als er mensen in gevaar zijn. Hier zijn we! Sissy, ik was doodongerust. Je had mee moeten gaan, het was geweldig. En nu, Anita, gaan we samen naar beneden glijden. Weet je het zeker? Natuurlijk, maak je geen zorgen. Alles komt weer goed. Ben je klaar? 1, 2, 3! Frans is toch zo charmant. Het is duidelijk dat hij mij aanbidt. Hij gaf me deze ketting. Nou, eigenlijk de keizerin, zijn moeder. Maar dat is bijna hetzelfde, nietwaar? Helena, aartshertog van Jutland. Aartshertog van wat? Jutland. Papa, nee, Jutland. Ik weet niet eens waar Jutland ligt. In ieder geval heeft de toekomstige keizerin van Oostenrijk geen tijd voor Jutland. Ah, tweederangs aristocraten uit een verloren uithoek. Wie denken ze wel dat ze zijn? Moeder, ik moet met u praten. Spreek maar, Frans. We hebben geen geheimen voor raadsheer Zatornik. Het platteland is verwoest door overstromingen. Ik zal het bal afzeggen en erheen gaan om de mensen te redden. Werkelijk, hoogheid, dat kunt u niet menen. Een edel streven, Frans. Maar jij moet je als keizer nu in de eerste plaats gaan verloven. Moeder, sta me toe dat ik erheen ga. Jij blijft hier, Frans. Raadsheer Zatornik, stuur een regiment huzaren om die ongelukkige mensen in nood te helpen. Is al voor gezorgd, majesteit. Zie je, de raadsheer denkt aan alles. Ga je verloofde zoeken en ga jezelf in de paleistuin eens lekker vermaken. Mezelf vermaken. Ik weet niet hoe ik u moet bedanken. Anita heeft haar ouders in de overstroming verloren. Wij zorgen voor haar. Wat gaat u doen? U bent nu alles kwijt. We gaan proberen werk te vinden in Wenen. Is er nog een kans dat we op tijd zijn voor het bal? Ik ben bang van niet, Sissy. Oh, Carl, we proberen het. Ik kan niet geloven dat het te laat is. Ik heb nog nooit iemand ontmoet die zo koppig is als jij. Tot ziens, Anita. We zullen elkaar vast en zeker weer een keer zien. Tot ziens, Sissy. Stormwind, pak je kans om te bewijzen dat je het snelste paard van Europa bent. Wacht op mij, Frans. Ik smeek je, wacht op mij. Kom mee, het begint!
Helena, luister. We moeten even serieus praten. Als jij mijn vriend bent, onthef me dan van mijn belofte. Hm? Je belofte? Welke belofte? Mijn belofte met je te trouwen, Helena. Je weet heel goed... Frans, die belofte heb je aan je moeder gedaan. En trouwens, ik ben niet je vriend, maar je verloofde. Verander niet van gedachten en kom mee. Ze wachten op ons. Dames en heren, de ceremonie van het introductiebal begint. Zorg goed voor ze, dat verdienen ze. Sisi, je kunt niet op het bal verschijnen als een zigeunerin. Ik heb aan alles gedacht. Mijn baljurk. Oh, nee. Oh, gekrompen. Wat doen we nu? Volg mij, ik weet wel een oplossing. Er zijn natuurlijk alleen mannenkleren, maar je kunt je in ieder geval even opfrissen. Ik kijk wat ik kan regelen. Bedankt, Carl. Je hebt al zoveel voor me gedaan. Dag. Huh? Ik ben Frederik. Zullen we vriendjes zijn? Hier, ik heb een lekker cakeje voor je. Nee, dank je. Ik moet op mijn lijn letten. Carl, wat zie je eruit? Moeder, ik heb geen tijd om het uit te leggen. Huh? Dames, de ceremonie van het introductiebal begint. Carl. Huh? Tina, wat doe jij in jongenskleren? Ik had een jurk van Sisi meegenomen voor vanavond, maar hij was veel te groot voor mij. Kom eens mee. Het is een oud gebruik dat de kroonprins een rozenboeket geeft aan de dame die hij op het bal kiest tot zijn keizerlijke verloofde. De hooggeboren Lotte van Steiner. Mademoiselle Louise de Barancourt. Dit is een groot moment voor het keizerrijk, majesteit. De gravin Graziella di Colombani. Ik kan jou echt helemaal niet volgen. Waar breng je me eigenlijk naartoe? Dat is een verrassing. Sisi! Makkelijk zat. Sisi, je bent betoverend. Vlug nu. Lady Rigoberta Unterschaft. Vrouwelijk Penelope Knoedeldorf am See. Oh, kon Sisi maar hier zijn. Mama, kijk! Maar dat is... Ja, hoe kom je aan die jurk? Gravin Katharina van Apfelhoff. Neem me niet kwalijk, maar heb jij een jongetje gezien dat op jou lijkt? Ja, dat is mijn tweelingbroer. Hij ging net naar buiten. Wacht. Ik heb nog iets voor je. Noem het maar een verlovingsgeschenk. Oh, Carl, hoe kan ik je bedanken voor alles wat je voor me hebt gedaan? Sst, nu is het jouw beurt. Burggravin Helena van Groesbeck. Oh. Sisi. Sisi? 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 Hoi in majesteit, wek nu geen argwaan. Doe alsof ze uitgenodigd is. Juffrouw,
Elisabeth van Wittelsbach. Juffrouw Elisabeth van Wittelsbach. Juffrouw... Mijn vrienden noemen me Sissy. Dat kan hij niet doen. Hij is van mij. Van mij! Mijn beste Helena, mag ik deze dans van u? Oh, jij! Zeg me dat ik niet droom. Natuurlijk droom je. Doen we allebei. Ik wou dat deze wals eeuwig doorging. Zo fijn. Ze zeggen dat ik net een jongen ben als ik over de heuvels ren. Laat me blijven wie ik ben. Sissy, al val ik uit de toon, ik blijf toch doodgewoon. See?